Marcel! Hey!
eerste SF voor de muziekrace. En zijn ze al binnen voor dat ze dit gaat dus. En met 106 Luc Sions. Nee, dat ga ik niet naar de ja, dat is al ver. 5 kilometer weg. 2 kilometer En dan komen de volgende al aan. De Biers dat binnenkomen niet skiën als we goed met durven steken. Dat je de renners Hurlo met 156 is het Olaf. En met 93 zit Joost nog wel even een sprintje in. Hij reed hem net niet meer voorbij op de meet.